van Bayeux in Normandië, de eerste Franse stad die bevrijd werd, is ook dit jaar weer de fakkel der vrijheid door motorrenners, wielrenners en estafettelopers langs de route der geallieerde legers naar het noorden gebracht. Bij Valkenswaard wordt de Nederlandse grens overschreden en daar begint de laatste etappe naar Eindhoven, de eerste Nederlandse stad die door dezelfde legers bevrijd werd. Elk der lopers legt een traject van 1,5 kilometer af. Als de avondrit is ingevallen, bereikt de fakkelloper het Philipsstadion. Daar hebben zich vele verenigingen opgesteld die nu, voorafgegaan door de burgemeester, met de fakkel door de inmiddels verlichte stad naar het centrum trekken. Op de Grote Markt wordt door burgemeester Kolfschoten het vuur overgedragen op de herinneringszuil die daar is opgericht. Als het erop aankomt een hele plaats feestelijk te illumineren, dan is dat de bewoners van onze lichtstad wel toevertrouwd.